Dit is juf Janke. Wow! Nou stist u hier bij us voor de klasse. Maar die zomaar pelje Janke, hoe krijgt het in de plassen? Want toen leest u toch geen Frans en hoe maak eens geen schijn van kans. Die ouwe die net langer als een weken, voor dat is toch emotioneel knapst en dat wie is doel bereiken. En door maar krijg of doet het die niet, maar die negen die we al reed. En we die te volgen, hadden die krijg met de die halven. We worden aan het janken had, en we zetten die goed verschut. We worden aan het janken had, en daar hebben we een speakerhut. Als toen op bij riest naar huis, rol je de tram nu in stuwen. Van die oude lelijkheid, van die oude deuze vol, van die oude deuze vol, van die oude deuze vol, van die oude deuze vol. Doe dorst niet best, maar doe zist je nooit wat bereiken. Eerst best aardig en dan wel lul, doe hast van alles al bezeken. Maar we roeken in zwarte, als een ziekant die lopen op de vlakte. En we de die te volle, hebben die krijg met die havelen. We worden die aan het janken had, en we zetten die goed verschut. We worden die aan het janken had, en daar hebben we een speakerhut. Als toen op bij ries naar huis, rol je de tram nu in stuwen. Van die oude lelijkheid, van die oude deuze vol, van die oude deuze vol, van die oude deuze vol, van die oude deuze vol. We zetten die goed verschut, we worden aan het janken had. En daarin ben we een speakerhut. Als toen op bij ries naar huis, rol je de tram